En draven als een hinder. Zo. Zo. En kun je met achteruit rennen? Oh, dat is moeilijk. Achteruit. Achteruit. Goed, hè? Ja. Wat in? Wow. Heel goed. Het lijkt het wel als we aan je kruisjes om het draaien. We weer als een hinder om het draaien. En sloepen als een wiel. En springen als een... maar wat springt er heel goed? Een hoentje. Ik kan er heel goed springen. Ja, doe eens dat goed springen, hè? Ja. In het circus door ik al je kunstjes, hè? Waar iemand was in het circus West? Ja, doe. Doe nou net. Kom vast letter nog een keer, ja. In het circus daar ze al je beesten en meisken en die doen al je kunstjes. En ik zei gewoon, Jim, dat ik wel heel goed kon. Ja. Waar sjoeg ik daar, is dat net us Misja? Ja, je sjoeg, maar ik ben wist dat dat us Misja is. Oh, Misja, wat kiest u nog goed? Kiest u heel goed draven? Kun je heel goed draven? Ja? Ik denk dat er heel veel bij heel goed draven kunnen, hè? Heel snel, oké. Wat kist u dan? Wat kist u dan? Nou, we kunnen heel snel draven. Zullen we dat eens even zien? 1, 2, draven! 2! Woehoe! En dan stap je en dan maak je een boeging en dan jou een applaus. Want dat is in het circus, hè? En je met het in je voet steen. Wow. Goed. Hoe hiest dat? Silke? Oké. Dan doe ik het even naar één keer bij de muziek en dan geef ze natuurlijk in je voet steen. En geef het versjes jongen voor Silke. Silke, dat is leuk, Silke. Waar is dat dan? Waar is dat dan? Is dat net uw Silke? Ja, jesje, maar ik ben wist dat dat uw Silke is. Wat kist er dan? Wat kist er dan? Je voet steen, hè? Nou, kom maar. Doe maar. Hoe steen